Dus we draaien al dik een jaar met het nieuwe beleid. En natuurlijk, wie het voor iedereen in het begin even knap wennen. Hè, want uiteindelijk, die smartphone, dat is natuurlijk een aantrekkelijk ding. En die hebben het liefst de hele dag in de hand. Maar wij zijn begonnen met hele duidelijke spelregels. Wij hebben het uitgangspunt thuis of in de kluis. En dat betekent dat de telefoon gewoon de hele dag op squallen. Die maken we gewoon net zien. Nee, want ja, de telefoon is een belangrijk ding. En met name voor jongeren, maar ook voor volwassenen denk ik. Ja, maar wie is er een soort weerstand in het begin? Dat voelt daar. Het is natuurlijk een landelijke inviering. Dus in die zin is net zo dat nou een unieke beslissing is van de squallen. Dus het weer kwam mooi dat het gewoon een landelijk besluit is. Dus op elke squalle is het invierd. En de mate waarin, daar ben squallen, daar zit men vrij in. Maar wij hebben gewoon echt bewust gekozen voor een hele duidelijke richtlijn. Want de binnenskwallen die zitten van in de pauzes, maar bijvoorbeeld de telefoons weer uit de boezen komen of uit de kluis komen. En wij hebben heel duidelijk gekozen voor de hele dag de telefoon uit het zicht. En dat heeft gewoon een portfolio. Want met name in de pauzes te krijgen mij het sociale aspect. Dan zien ze gewoon de hele dag weer op in de pauzes. Ik op die telefoon te zien. En nou just gewoon weer dat er gewoon weer sociale interactie is. Ja, heb je reacties op gewoon van ouders bijvoorbeeld? Ouders, maar ik van leerlingen zelf. Want wij binnen regelmatig met onze leerlingen in gesprek. Middels leerlingen die participeren in de leerlingenraad. En die jouwen is gewoon on wat ze vinden. Hè? Want wij willen gewoon weten wat er leeft onder uw leerlingen. En zij zeggen gewoon van... wij vielen u gewoon echt... het is gewoon voor u ook vol beter. Hè? Het is gewoon vol rustiger. Want je wordt gewoon continu... treun toch al die prikkels... en de band die vielen zich daar beter bij. En het is nu dubbeld. Want aan de ene kant... bloot het ik loeken, hè, om toch af en toe weer even te zien wat gebeurt er al hier. Hè? Ja. En sommigen dan komt die toch ergens weer uit de boezen. Nou ja, en dan hebben we wel een hele duidelijke afspraak. En dat betekent dan wordt de telefoon innam. En dan is hem de hele dag kwijt. En dan kies hem pas om fjouw roeren, maar hij weer op heli. Oké, dus zij krijgt al, het is een landelijke afspraak. Hè? Begin van dit jaar is dat ingevierd. Ja. Binnen de negatieve effecten van het gebruik van die telefoon, en dan zeg ik even te denken om pesten en dat soort dingen. Kun je dat vernemen op squallen dat het minder wordt is bijvoorbeeld? En dan neem ik alleen nog pest, maar er binnen natuurlijk meer het verslavingselement zit erin. Ja, het verslavingselement zit erin. Pesten, wat er natuurlijk na is kwaliteit gebeurt, of na die... daar hebben we natuurlijk net al een zicht op. Nee. En er zijn natuurlijk wel periodes geweest, hier hebben we echt een hele negatieve ervaringen mee. Dingen als TikTok, de wie omgeven zo'n rage van gossip. Daar gebeuren gewoon echt hele vervelende dingen. En daar hebben we gewoon heel duidelijk hebben we daar wel op ingrepen, zeg maar. Want bij die zien het altijd de impact van wat ze daarop plaatsen. Nee. Dus het is een leerproces. Voor die band is het een leerproces. Maar daar ben we al goed uitkomen. En dan just ik dat daarna gebeurt dat ik net weer. Nee. Dus dat is prima zo. Social media kennen we eigenlijk net bijzonder natuurlijk, want dat is een deel van het bestaan en dan komt ook de informatie via de social media tot dus. Is het via een onderwerp gewoon waar je op squallen in lessen bij waarom Charlotte of zo? In lessen jouw er aandacht aan en binnen kwad in het hier heb ik mijn ouders een oudercafé begin van het squallen hier. En dat gaat over mediawijsheid. Hè? Er gebeurt zoveel. En voor ouders is het soms net maar helemaal te begrijpen waar u bent, zeg maar. In wat van omjouwing wat er al je gebeurt. Dat God is gewoon best wel groot. En wij willen die ouders meenemen in die mediawijsheid. En dat ben mensen die zeg maar daar professioneel met dwanden binnen. Maar wij hebben een paar hele goede leerlingen die zich daar in een PWS-vraagstuk zeg maar ik verdiepen ha. En die komen ik mij een heel mooi stukje ondervinding van u de band zelf. Dus dat wordt een hele mooie jonne. Mijn interactie tussen uw eigen band, wat ze zelf ondervonden ha. En mijn interactie met een professional
die zich hier helemaal in verdiepen had. Ja, dus die band is jongens zelf ook wel eigenlijk wel in van, goh jongens, soms is het wel eens een beetje de perken uit, zeg ik maar zeggen. Zeker, ja. Zeker. Ja. Nou, we praten natuurlijk wel over een leeftijdsgrens. Nou, bij hem ben ze al iets ouder, denk ik. Maar goed, om dat in sectie hier te brengen, hoe zou je bij squallen? Of überhaupt daar een leeftijdsgrens te stellen? Ja, dat is natuurlijk, is natuurlijk vanuit Australië, hè? Ja. Die daar hele duidelijke... Ja. Dus just nou nog, ik vind nou nog wat te diffuus. Hè? Dus just ik dat er wetenschappers binnen die daar uitspraken moet doen. Nou, ik denk dat we nog even onsje moeten. Dat het natuurlijk ik zou west mij deze inviering van deze telefoonmaatregelen. Maar Australië gaat wel 4. Wij zitten nou nog vol meer op de lijn van Maatje Ben, ik, media, wij zelf van om daar in een bepaalde zelfstandigheid goed mee om te gaan. Om het helemaal te verbieden, dat is nogal wat. Ja. En want er zit er gewoon een hele plotte positieve aspect aan. Alleen nog, hoe kun je Ben waskoren in feite voor de negatieve kant van dit verhaal? Ja, dat is eigenlijk zie je naar een goede belangstelling van welke broek de van mij kennen. Maar goed, pro de band identificeren zeg ik. Nou ja, al die mensen die op social media actief binnen en die daar soms dik geld op verdienen. Ja. Wat natuurlijk net echt positief altijd voor hun is. Klopt. In nou ja, de rol die zij oppakken en dat ik probeer weer te maken in hun eigen besteden. Hoe onmogelijk dat soms ook is. Ja. En dat zou je hem dan ook wel weer waarom op squallen? Of is dat dan weer de vierzocht? Dat is de vierzocht. Ja. Oké, dus dat valt dan wel weer wat mij. Klopt. Ja. Oké. Ja. Wat voor adviezen jou hier mij straks, of volgend jaar, vanuit squallen wij on zo'n band, in samenwerking met iemand die daar doel heeft, een professional vanuit de band? Nou ja, wij hopen gewoon dat er even een goed gesprek komt. Hè? Want uiteindelijk, het vindt plaksisme tussen wat wij dan nemen in de driehoek van ouders, band en squallen. Uiteindelijk moeten wij het maar zien treien dwan. Ja. En het is goed dat we weten wat een ouder weet, wat er op squallen speelt. Maar het is goed dat we al hier goed informeerd binnen. En goed met elkaar in verbinding binnen ten opzichte van dit vraagstuk. Ja. Dus eigenlijk het wel effect gewoon als je waarom show naar het begin van het jaar en nou het net broeken maaien van de telefoon, het in de sociale context, in de onderlinge verstandhouding wel positief is. Sociale context, maar ik qua leereffect, want laat ik vooropstellen, in de lessen, daar werd natuurlijk allereerst voor bedoeld, daar waren natuurlijk volle aanleiding, omdat ze een telefoon in de klas hielden. Ja. En nou is er volle meer focus op de docent en het leerproces. En dat jou gewoon volle meer rest in de klas.